VacuGamers, Lars hier en welkom terug bij meer Assassin's Creed 2 hier op VacuGames. Jongens, de vorige keer hebben we een nieuw wapen gekregen van Leonardo. Het mes met gif, wat ik een beetje vreemd vind, want als ik iemand met mijn gewone mes prik, is die dood. Dus waarom zou ik iemand willen vergiftigen? Vrij apart, maar goed. Misschien dat het ooit eens een keertje van pas gaat komen. Misschien wel bij het infiltreren van een Tempeliers hoofdkwartier, want daar moeten we natuurlijk naartoe. Ik kreeg namelijk net een soort van belletje van Rebecca. Dat we dat absoluut moeten doen als we volledige synchronisatie willen hebben. Nou, dat willen we natuurlijk, dus dat gaan we gewoon eens eventjes uitchecken. Misschien is er wel iets interessants te vinden. Het zou natuurlijk zomaar kunnen. Het is best... Oh, nee! Ik wil die chick helemaal niet bestelen. Come on! Die mevrouw heeft hard gewerkt voor de geld. Zij heeft heel lang op de rug gelegen voor dat geld. En daar moet ik in één keer de geld gaan jatten. Dat is raar. Dat hoort niet. Kan ik hier naar boven klimmen? En zo nee, waarom niet? Oh, nou ja, oké. Okay. Oh, Ezio! Af en toe heeft die Ezio echt even een beetje kuren. Ik snap niet waarom, maar dat is nou eenmaal zo. Oeh, kijk, aanplakbouillet. Die gaan we meteen even weghalen. Hop. En weg ermee. Het Palazzo Medici. Maar Medici is niet mijn vijand. Sterker nog, de Medici's, dat zijn mijn matties. Lorenzo de Medici is mijn vriend. Dus wat heeft die gozer in één keer tegen me? Dan gaan we eens eventjes kijken. Oh! Wat kan die gozer in één keer tegen me hebben? Hij is mijn vriend. Mijn mattie, Ezio. Hij is mijn mattie, mijn homeboy. Mijn gabber, mijn gozer. Waar is de ingang? Hier is de ingang. Hop. Oké, deurtje open, please. Doe maar open. Waarom staat er een groot rood kruis op zijn deur? Dat is het teken van de Tempeliers. Lorenzo is geen Tempelier. Misschien hebben de Tempeliers het overgenomen. Dat zou kunnen. Maar het is natuurlijk een schuilplaats van de Tempelier. Dat zal het zijn. Tempeliers hebben hier de boel overgenomen. Het is 1479. Dring het Palazzo Medici binnen en red Lorenzo uit de handen van de Tempeliers. Het zal niet de eerste keer zijn dat ik die gozer moet redden. Dan heeft Ezio een hachje naar. Om het even zo mooi te zeggen. Oeh, duifjes. Iedereen is dood hier. Die kunnen niet meer helpen, denk ik. Signor Lorenzo! Lorenzo is currently indisposed. Oeps. Moest je nou zo hard schreeuwen, Ezio? Francesco de Pazzi. Get him. With pleasure. Ik denk het niet, dude. Denk het niet. Veldrusten. Dat is één. En twee. Nou, hier heb je nog meer bewakers, want deze zijn niet zo goed. Hop, passa! Sukkel! Nou. Lorenzo zoeken, waar is die dude? Lorenzo, ik zie overal van die dingen, van die palen, dus er zullen we ongetwijfeld wat mee moeten doen. Laten we kijken of we daar ergens bovenuit kunnen komen. Hop. En hop. En hop. Duifjes. Duifjes leiden meestal naar de goede plek. Op een of andere manier. Die gaan altijd zitten op plekken waar je heen moet. Hoppa. Nog meer duiven. Duiven zijn goed. Hier. Me gusta. Ik heb die plekken gevonden. Kom eens eventjes hierboven. Oeh, gat in dak. Een bewaker. En een hendel. Wat doen we eerst? Eerst de hendel of eerst de bewaker? Eerst een... Oh, twee bewakers zelfs. Hoi dude, vangen. Vangen. Vang. Hoppakee, efficiënt. Ik wil wel mijn messen terug als het even kan. Dat jullie duur die waren. Het waren geen HEMA messen, dat waren hele dure van de juwelier. Dank u. En... Dank u. Oh, ik haal mijn mes niet eens terug. Wat een gieren. Maar nou is de grote vraag. Hoe kom ik hier deze kamer uit? Daar is een boekenkast. Die kan ik gebruiken. Hop. Oh, wacht. De hendel natuurlijk. Er was hier een hendel in de hoek. Daar, kijk eens. Ze kunnen gewoon via de deur. Daar is veel makkelijker natuurlijk, hè. Al dat geklim. Nergens nodig. Oh, nee. Toch wel. Ah, daar kan ik helemaal niet opkomen. Dat is wat te hoog. Nou, laten we dan een rondje door de kamer doen. Een rondje door de kamer. Hoppa. En go.
1, 2, 3. Vierde schilderijen? Ja. Hop. En dan springen we gewoon van de ene kant van de kamer naar de andere. Als een soort kikker, maar dan anders. Hop. En dit is de goede weg. 2, 3 en go. Ga naar de eerste verdieping. Daar was ik al. Dit is de tweede verdieping. Wat is hier te vinden? Afgezien van een hoop bewakers. I heard a noise down there. It's time to earn your florins. I want half of you to search the courtyard. The other half come with me to check the chapel. Si, capitano. Dat betekent dat zij weg zijn, dan kan ik hier zo meteen in. What about Lorenzo? By now, Lorenzo is already dead. Twijfel er niet aan. Dan komen ze met de twee gasten hier doorheen. Oké, let op. Als zij er doorheen komen... Oh, ze zijn met z'n tweeën. Oh, die kan ik pakken. Ik heb natuurlijk twee hidden blades. Come out, wherever you are. Kom. Oh, jullie blijven er ook echt staan. Oké. Hop, opgelost. Efficiënt, Vaco, efficiënt. Dank u, dank u. Was er ergens een raam? Daar zo. Hoi, maat. Daar is één. Auw. Nee, niet. Gas doorzoeken. Ezio, er loopt er nog eentje rond. Dan pak je mes, dude. Dit is niks. Vechten met je mes. Hop, bam, bam. Doe dat. Got it. Waar is het raam? Hier. En nu naar het volgende raam waarschijnlijk. Daar is een ander raampje. Hop, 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 los. Moeten we uitkijken of dat hier weer bewakers staan. Ja, dus. Ezio, je moet op zijn nek springen. Juist, zo. Niet daarnaast. Dat is twee. En jij bent drie. Dank u. Efficiënt, Ezio, efficiënt. Is hier ook ergens een hendel? Ik hoop het wel. Oh, we kunnen via deze kant. Dit is nou veel slimmer. En we hebben geen hendel nodig. We kunnen gewoon zo. Gaat hier geen bewaker? Nee. Hop. En nu. Via deze kast gok ik. Naar de overkant. Daar is wel weer een bewaker. Oh, hij ziet me. Oké, nou weet je, kom dan maar hierboven. Gaan we hierboven op de kandelaar vechten. Kom dan. Zegt hij de rest serieus. Au, ga maar beneden liggen. Daar is het veel leuker. Hop. En got it. Ga de geheime schuilplaats van Lorenzo binnen. Waar is dan de geheime schuilplaats? Oh, daar. Hey, maat. Hoppa. Ik zie hier geen geheime schuilplaats, hoor. Ik zie wel een raam. Dat is leuk. Ramen zijn goed. Hop. Waar is de geheime schuilplaats van die dude? Ik gok hier dan ergens aan het eind van deze gang. Maar hier zal ongetwijfeld wel weer bewaking. Daar, zie je. Lorenzo. Porca vaca. Someone, find die gasten zijn gevaarlijk. You heard him. You two, get the ladder. Lorenzo zit hier ergens. Daar is een hendel. Die hebben we nodig. Want er lopen hier ook veel te veel gevaarlijke mannen. We gaan proberen om deze gasten zijn nek te prikken. Oké, daar is één. Nu heb ik wel problemen met die andere dude. Want deze gozer is natuurlijk veel te sterk voor me. Oh. Nice try. Dit is een nice try. Hoppas. Die voor jou. En jij bent gevaarlijk, dus ik moet even een probleempje met jou uitlossen. Kom eens uit die hoek. Vechten in de hoek is gevaarlijk. Au. Werkt ook. Maar nu. Ik zag daar een hendel, die hebben we natuurlijk wel nodig. Dat zal waarschijnlijk de hendel zijn naar Lorenzo's geheime opslagruimte. Oh. Dat was niet de bedoeling. Hoe komen we naar daarboven? Via zijn bed, gok ik. En via hier, denk ik. Hop. En dan naar links. Goed zo, Ezio. Zo. En dan gaan we waarschijnlijk naar zijn bed. Hoppa. En dan kunnen we vanaf hier daarbij komen. Goed bezig, Vaco. Goed bezig. I know.
Hoppakee. Ja, dat is duidelijk een geheime schuilplaats. Ik vermoed dat Lorenzo dat niet zelf heeft gedaan, want die gozer is oud. Oh. Maar ja, nou is de grote vraag, hoe gaan we daar bovenop komen? Dat is best wel een partij hoog. Via dit waarschijnlijk. Hoppakee. En via de kroonluchter. Moet je wel op de kroonluchter springen, Ezio, niet daarnaast. Oké, nog een keertje proberen, Ezio, erop. Goed zo. En dan via het schilderij. Of via de rand, ook goed. I'll take it. En dan gaan we via daar. En nu wel erop, in één keer alsjeblieft. Dank u. En hoppa. De geheime schuilplaats van Lorenzo. Found it. Dit is een goede schuilplaats, Lori. En hoppa. Get back. Hey, it's me. Lower your sword. It's me. Ezio. Again, you say. It's me, Ezio. First they enter my church, now my home. I'll hunt them down. They won't come near you again. Look around you. This is one of my treasure rooms. You're entitled to take anything you wish from it, in thanks for what you've done. Oeh, ik wil dat beeld. Links. Safe now. Anubis, die is cool. Thank you for this most gracious gift. I must go, but I will come to you again when all the Pazzi are dead. Ah, goed plan. I will not forget what you've done for me. Buona fortuna. We mogen meenemen wat we willen. We mogen uitkiezen. Dat is leuk. Ik kan die schaal daar ook wel gebruiken voor de bitterballen, eigenlijk. En een lekkere kruik om wijn in te doen. Dat komt allemaal goed van pas, zeg. Lorenzo is die rijke tata. Hij geeft al zijn spullen weg. Hij staat ook echt te kijken zo van, oh, wat neem je mee? Hier zit ook nog wat in. Kijk wat hierin ligt. Hopelijk geen lijk. Oh nee, geld. Ja, klein handje geld. Dat is meer dan genoeg. Ezio is nu zo'n Herbert. Daar is wel weer een deur. Oh, dat is een hoop geld. Dat is die rijke tata. Lorenzo gered. Kijk. Wij doen goede daden hier. Wij doen goede daden. Inbraak. Het is geen inbraak, dude. Ik heb hem persoonlijk gered in zijn huis. Dat moet staan. Ezio redt Lorenzo. Dat moet daar staan. Inbraak, dat komt zo ondankbaar over. Oneindigheid. Wee. Ik doe een rondje in een spin. Wow. Ja, jammer te laat. Oké. Okay. Ik zag nog een kistje. Lorenzo zei dat ik alles mee mocht nemen, dus ook dit kistje in zijn achtertuin. Als hij echt meent wat hij gezegd heeft, dan mag ik dit ook meenemen. Hop. Ik snap nog steeds niet waarom iemand 287 florijnen in een kist in zijn achtertuin neerzet. Dat doe ik toch ook niet? Ik ga toch ook niet buiten in de tuin een kistje met 20 euro erin neerzetten? Dat vind ik een beetje apart. Oeh, toren. Let's go, pak de toren. We zullen ongetwijfeld nog een hoop moeten doen hier in Firenze, dus dan is zo'n uitkijkpost natuurlijk wel erg handig. Hoppa. Ik vind het toch wel heel aardig van Lorenzo. Gewoon een extra cadeautje voor me. Normaal gesproken zeggen de meeste mensen, ah, dankjewel, dankjewel. Maar voor de rest heb ik er niet zo heel veel aan natuurlijk. Hier heb ik wat aan. Dam, bam, bam, bam. Wat een uitzicht. En wee! Plop. 14 van de 73. We hebben nog een hele lange weg te gaan, gok ik zo. Maar het is goed, want Assassin's Creed is leuk. Dus vandaar. Dat is ook wel weer de reden dat ik gewoon weer lekker met Assassin's Creed begonnen ben op Faco Games. Ik begon deze game een beetje te missen. Kom maar eens op. Het is zo'n tijd geleden dat ik dit gedaan heb. Op Faco Games denk ik in 2012 misschien voor het laatst. Misschien in het begin van 2013 nog, maar daarna houdt het toch echt wel op. Hé, hey, het ospedale degli Innocenti. Waar is hier een teken? Of het teken, laat ik het zo zeggen. Waar is hier het teken? Er is hier wel weer een uitkijkpost. En misschien is het daar wel in de buurt, dat het op de uitkijkpost geschreven staat. Dat zou echt verbazingwekkend makkelijk zijn. Even kijken of we hier iets kunnen zien. Nee, nog niet. Maar dat komt wel. Dat komt wel. We gaan deze aflevering dat teken echt nog wel vinden. Dat komt helemaal goed. Daar komt helemaal goed, jongen. Maar eerst deze uitkijkpost. Want belangrijk. Hoppa. Zo. Zadam, dam, dadam. Even goed kijken of we iets zien. Ik zie voorlopig nog niks. Maar dat wil niet zeggen dat het er niet is, hè.
Nee, niet nog. Ezio, één keer synchroniseren is meer dan genoeg. Ik weet dat hij het leuk vindt, het synchroniseren, maar één keer is genoeg, Ezio. Echt waar. Hop. En nu op zoek naar dat teken. Waar gaan we dat vinden? Ik vermoed ergens bovenaan. Zien we hier iets? Nee. Misschien dat er dan ergens aan de andere kant moeten zijn. Het zal waarschijnlijk ergens in een hoekje zitten. Die tekens kennende. Zit het hier? Nee. Zit het dan hier ergens? Nope. Op de zijkant dan. Oh, ga je te kunnen. Ah, oh, goed zo. Het moet hier ergens zitten. Hier zou het zo wel op kunnen zitten. Aan de achterkant van dit ding. Nope. Waar dan? Dit is echt een ideale plek om zo'n ding op te doen, zo'n teken. Waarom is dat hier niet? Ik moet en ik zal hem vinden. Daar is een kistje, maar dat is niet interessant. Ik heb net al een heleboel geld gekregen. Ik hoef niet toch meer geld. Ik weet ook nog steeds niet of ik toch op het goede gebouw zit, ja of nee. Misschien zit het wel het hele verkeerde gebouw. Daar zit hij. Daar is die. Het oog van Horus, dacht ik. Hoppa. Zoekt en gij zult vinden. Eerst werd hij uit een boom geplukt. Daarna verrichtte zijn kracht wonderen, werd hij door de eeuwen gedragen, aan stukken gescheurd en verborgen onder een zee van rood. Reconstrueerde tijdlijn. Oké. Eerst werd hij uit de boom geplukt. Dat zal te maken hebben met de appel uit het paradijs, dus. Jason, Griekenland, prehistorie. Dit ziet eruit als de boom met het leven, met de slang. Zie ik nog iemand anders een appelboom plukken? Nee. Dit is al de eerste. Daarna verrichtte zijn kracht wonderen. Dat de deze dude met zijn matties. Werd hij door de eeuwen gedragen? Jij draagt iets? Aan stukken gescheurd? Gaat dat over deze dude? Prometheus, die werd zijn lever elke keer opgegeten. En onder een zee van rood. Dit ziet er behoorlijk uit als een zee van rood. Nee, dus. Een zee van rood. David, nee. Een zee van rood. Ook niet. Jij moet weg. Nee. Nee. Een zee van rood. Ga jij eens weg, David. Even move. Nee, dat wil ik niet. Ga weg. Nee, ga, jij moet eruit. Jij erin. Ik doe iets fout. Ik doe iets verkeerd. Eerst werd hij uit de boom geplukt. Nou, dat kan alleen maar deze zijn. Dat is de enige met een boom. Daarna verrichtte zijn kracht wonderen. Jezus ontkleed. Dat lijkt me geen wonder, eigenlijk. Wonderen, dat deed hij. Daarna werd hij door de eeuwen gedragen. Sint Francis Borgia? Nee. Jij bent dingen aan het dragen. Werd hij aan stukken gescheurd? Wie deed dat dan? Hannibal? Hannibal verscheurde toch geen dingen? Hannibal stampte ze plat. Stukken gescheurd. David de Goliath. Jij wordt aan stukken gescheurd. Ze trekken zijn kleren van zijn lijf af. En werd hij verborgen onder een zee van rood? Nee. Wat is dan de zee van rood? Hallo. Hebbes. SPQR. Voor het volk en de Senaat van Rome. Hey dude, jij hebt een leuke onderbroek. Ze namen het mee. Dat namen ze mee. Ik weet niet wat het is. Maar ze namen het mee. Het doodskleed. Code gevonden. 10152. Hoppa.
de waarheid. We komen steeds dichter bij de waarheid, jongens. Het gaat echt lekker. We hebben er nou een stuk of 6 of 7. En dat gaat goed zo. Daar ben ik heel tevreden over. Vaco Gamers, waar ik ook heel tevreden over zou zijn, is als jullie eventjes een like op deze video willen doen. Ik vind dat we toch wel eventjes die puzzel toch best wel met wat logica hebben weten af te maken. En daar ben ik eigenlijk best wel trots op. Dus hopelijk willen jullie me helpen door eventjes een like op deze video te doen. En als je dat gedaan hebt, dan zie ik je morgen hopelijk weer terug bij een gloednieuwe aflevering van Assassin's Creed 2 hier op Vaco Games. Mazzel!